50 meter nog. En de start is gevallen. De paarden zijn onderweg. En er is een strijd om de leiding die gewonnen gaat worden, denk ik, door paard nummer 1, Vanitas Dejo. Vanitas Dejo heeft het veld op sleeptouw. Op de tweede plaats hebben we dan Badia. En aan de buitenzijde komt daar naar voren John de Leeuw. En John de Leeuw is op pad met Windsor Forest. Achter Windsor Forest aan de binnenzijde goede start voor Warango Meadow. En het eerste paard aan de buitenkant. Een onvoordelig parcours dus voor paard nummer 5, Yokohama S. Achter Yokohama S komen de overige paarden nu aansluiten als de deelnemers weer afgaan op de verre linkerbocht en één deelnemer er aardig vandoor gaat. Dat is paard nummer 1, Vanitas Dejo. Vanitas Dejo brengt het veld zo dadelijk de rechte lijn voor de tribune in bij het passeren van de finish. Dan nog 2 volledige rondes te gaan. Vanitas Dejo met Tanja Huisman zeker een lengte of 3-4 voorsprong. Op de tweede plaats is er dan Badia en achter Badia volgt Windsor Forest. Achter Windsor Forest meldt zich aan de buitenzijde Yokohama S en achter Yokohama S Warango Meadow. Warango Meadow wordt in het tweede spoor geflankeerd door Annie Vriesinger met verreweg dan de 10 en dat is Goliath Tim. Achter deze nummer 10 aan de buitenzijde Avenir Zee met Dennis Minima. En aansluiting is er voor Ruud Pols en hij rijdt de slow starter Sita Ricardo. Maar er is zo dadelijk in die laatste ronde ongetwijfeld wel wat te halen. Deelnemers zijn aan de overkant van de baan, althans Vanitas Dejo is daar met ruime voorsprong en die gaat dan ook nu de linkerbocht als eerste weer aansnijden. Op de tweede plaats Badia met aan de buitenzijde dan Windsor Forest, die voelt toch de gelegenheid nu om in de aanval te gaan. Gaat ook goed, gaat naar een gedeelde tweede plaats en misschien wel een definitieve tweede plaats. En erachteraan probeert dan ook nog te komen die nummer 5 Yokohama S. Paarden komen weer in de rechte lijn voor de tribune. Giganten van outsiders vooraan. Maar dat kan zo dadelijk wel eens helemaal anders zijn. Want in de beginfase was het tempo hoog. We gaan de laatste ronde in met aankop van het veld nummer 1. En dat is Vanitas Dejo. Tweede plaats, Windsor Forest. Op de derde plaats volgt dan nog altijd goed daarbij Yokohama S. De vierde plaats voor een opkomende Warango Meadow. En helemaal aan de buitenzijde komt nu ook Avenir C in het derde spoor naar voren. Maar Avenir C heeft nog een hele lange weg te gaan om bij die koppaarden te komen. Maar begint nu wel degelijk terreinwinst te boeken. Windsor Forest, Yokohama S en aan de buitenzijde Avenir C. Dat is op dit moment de strijd. Uitgeschakeld 7-7 galop. En vanuit het achterveld probeert ook Annie Vriesinger naar voren te komen. 6 galop. We gaan op weg naar de laatste bocht en het is daar dat Yokohama S tot schuin naast de koploper Windsor Forest komt en helemaal aan de buitenzijde Avenir C. Avenir C komt op gelijke hoogte met de 2 koppaarden. Maar natuurlijk zit Yokohama S er voor elk punt te strijden in, om dat paradepaard 2012. We gaan op weg naar de laatste meters. In het midden van de baan komt hij daar met veel machtsvertoon op. Die nummer 9, Avenir C. En hij flikt het toch weer. De 9, de 4, de 5 en de 8. Dat is voorlopig. De uitslag, dames en heren, is officieel gewonnen door paard nummer 9, Avenir C. Dennis Minima, die wint in 1-19-1. Tweede geplaatst de 4, Windsor Forest. Derde werd de 5, Yokohama S. Vierde geplaatst de 8, Annie Vriesinger. En 5-1, Vanitas Dejo. Dat is de officiële uitslag, dames en heren, van koers 4. Wat een mooie winnaar. Wat een geweldig paard en wat een geweldig seizoen. Overwinning nummer 17 uit 47 starts voor Avenir C en Dennis Minima. Dat betekent dat we de ereprijzen namens de PSA overhandigen aan de voltallige eigenaren-clan achter de Spangahoeven. De eigenaren van deze geweldenaar, Avenir C, een zoon van Buffet Chedenou uit de Super Mary Oprah Victory. Avenir C, Dennis Minima, zij winnen de Gouden Hoef 1 en ontvangen een prachtige zierreep.